Boeiendelgong troch gas- en soortwinning om Wienaam heen giet volle vlugger als ont nou te verwachten. Dat zei de actiegroep Wienamer Belang op grond van meetings van het Riek. Nevens de actiegroep moet er onder het waad bij Haas net boeren worden, want dat zou grote gevolgen herkennen voor de oude gebouwen in de stad. Acteur Dimme Treurniet zal takken hier de rol van Grutte Pier spelen. Dat werd juist bekend bij de eerste voorstelling van een trijenloop over de Frieske held. Het is 400 jaar dat Grutte Pier in verzet kwam in de Hollanders. Hij begon zijn strijd nadat zijn pleats in de brandstutsen waren. Marit Bouwmeester stiert tredde naar de vierde dag van de wereldbekerwedstrijden in Miami. De wereldkampioenen in de Laser Radiaal waard juist de tredde en zonde. Bouwmeester had nou 36 punten. In Nationaal Park de Oude Veen wordt 24 bunder plaggen. Daarbij wordt de bopperste laag groen, maar alles wat erop staat verwijderen. Dat moet de verroeging van de sompen voorkomen. Oren maatregels dit jaar bij dit project Booming Business binnen onder oren het weerombrengen van wette planten en rijt. Joen en vannacht is het om het vriespunt. Er is kans op sneeuw, er stiert een zuidwestenwind en er is kans op gladens. Morgen dijs een gratis fjouwer. Een stevige wind, kans op wierte sneeuw, hagel en tonger.